Ben je op zoek naar de goedkoopste FIFA 16 Ultimate Team coins? Ga dan naar fifacoinsfc.com en gebruik de code DNPNL voor 5% korting. Naast de supergoedkope prijs hebben ze ook een instant delivery system, wat dus betekent dat als je bestelt, je coins binnen 2 minuten krijgt. Veel plezier met de video! Hallo mensen, Koen van OpenSnel met vandaag een nieuwe video voor jullie. En vandaag ben ik hier met een nieuwe pack opening. Mijn laatste pack opening is al een tijdje geleden, dus ik dacht het is tijd voor een nieuwe. Als jullie vinden kunnen likes, zou het super awesome zijn. Als we de 2000 likes gaan halen, zou ik heel erg blij zijn. Het moet ook zeker lukken. Wat voor packs we gaan openen? We gaan deze packs openen, die 50k packs. En ja, ik hoop gewoon dat ik iets goeds pack. Ik kan helemaal niet zoveel, 10, dus allemaal. Maar eigenlijk is het helemaal niet zoveel. Maar toch is het eigenlijk best veel. Oké, in ieder geval, ik heb toetsweek op dit moment. Dus ja, dat is hartstikke kut. En ik dacht, daar ga ik even over vertellen. Want ja, ik heb het beste, zeg maar, veel toetsen. Het is zeg maar mijn laatste toetsweek voordat ik mijn eindexamens ga doen. Mijn eindexamens heb ik in mei. Ik zit nu 6 VWO. Waarom de fuck werkt dit niet? Ik heb trouwens ook bijna de 7000 abonnees. Misschien als deze video online komt, dan heb ik het straks wel. Het zou echt nice zijn. Ik moet er volgens mij nog 100 of zo. Ik ga trouwens even kijken. Ik wil het nu eigenlijk wel weten. Nummer 90 en dan heb ik de 100. De 100, wat? Was maar zo'n feest. Nummer 90 en dan heb ik de 70.000 abonnees, wat echt super nice is. Dus ja, is heel erg mooi. En wat is dit nou voor aids? Ja, ja, daar komt die allereerste pack. Let's go, 500 VIP points, fucking duur. De eerste is, oh Drogba. Nee, Boni, hè. Jezus, wat slecht. Heeft die Jiggo sowieso een nieuwe foto, of niet? Is hij geüpgraded of zo? Ik herken dit hoofd helemaal niet. Mensen liggen daar bij mij. Huh? Of ik heb hem gewoon nog helemaal niet gepackt dit jaar. Dat kan ook. Nou ja, oké, mensen, laat even achter of dit inderdaad een nieuwe foto is van Jake. Of dat ik gewoon down heb. Dat kan natuurlijk ook. In ieder geval, voor de rest is het een kutpack. Discard, door naar de volgende. Oh. Ik weet nooit of deze packs goed zijn of niet. Dus ja, ik weet ook niet waarom ik ze altijd open. Godin, die is 86. Dat is hartstikke nice. En Snijder, die is 84. Holy shit. Maar ik heb geen idee hoeveel Godin waard is. Even kijken. Godin is 7k, helemaal niks mis mee. Ben ik best wel blij mee eigenlijk. En Snijdertje, ja, die is sowieso helemaal niks waard. Snijder. Die zit gewoon. Snijder zit op dit moment gewoon op de bank bij Galatasaray. What the fuck. Hoe oud is hij eigenlijk? 84. Jullie is al 32. Snijder is al 32. Oh ja, 31. Hij wordt dit jaar 32. What the fuck, hij is wel ziek oud. Hoe oud is Rob eigenlijk? Rob is ook al 31. Holy shit. Rip Nederlands voetbal als die allemaal ermee kappen straks. Rip. Oh, kom op, een goeie. Nee, wie zit nou? Eng, Bianga en Bia. Ik heb wel de hele fitnesskaart. Op zich wel lachen, want die zijn wel iets waard. Maar voor de rest is het natuurlijk pure kak. Wat is het team of the week trouwens? Ik heb geen idee. Zit er een goede speler in? Even koekloeren. Eens even kijken. Oh. We hebben Griezmann. Dat is natuurlijk een ongelofelijke beast. Kan je zien hoeveel hij waard is? Nee, dat kan niet. Dan hebben we Piqué, die is goed. En Neuer is ook goed. Voor de rest, niet echt goede. 3 echt goede spelers. Wie zit? El Shaarawy. Oh, zo, die heeft een zieke stat, die El Shaarawy. Holy shit. 84 shooting ook nog. Hartstikke lekker. Ha, no going in form. Hoe is dat nou weer mogelijk? Ongelooflijk. Oké, in ieder geval, we gaan door. We hebben nog 7. Let's do this. Ronaldo. Boom. Nee, ja. Oh, Marquisio. Geen idee of Marquisio nog iets waard is. Aan het begin van de game was hij best wel waard. Ik weet niet of dat nog steeds zo is. Marquisio is gewoon al 8k. Ook hartstikke prima. Ga ik zeker niet over klagen. En weer 2 fitnesskaartjes. Ik krijg echt heel veel fitnesskaartjes. Niet dat ik daar heel blij mee ben, maar het kan slechter. Mustafi, die is zo slecht. Hey, is het standaard dat je 2 fitnesskaartjes in je ding krijgt? Want daar lijkt het wel op. Het is niet dat ik daar heel vrolijk van word, want die fitnesskaartjes, ja, zijn wel leuk, hè. Ik heb liever gewoon een goede speler. Of een extra speler gewoon, zeg maar, in plaats van een fitnesskaartje. Kom op, let's go, let's do this. Boom! Boom, Pedro. Oh, als ik weer 2 fitnesskaartjes krijg, word ik gek. Oh, het is maar 1 deze keer. Elia. Jongens, Elia zit in het gevangen, of die zit vast of zo, what the fuck. Omdat iemand op zijn mel geslagen heeft. Niet heel slim. Ben ik eerlijk in. LB to LM is altijd wel iets waard. Maar ik denk ook niet meer zoveel dit jaar. Nee, helemaal niks. Wow, vroeger was LB to LM nog wel ziek van waard. Maar nu echt totaal niet. Pedro. Oh, Pedro is gewoon 3k. Dat is allemaal decent. Daar ben ik allemaal blij mee. En Mertensje. Die is altijd ziek goed op FIFA. 3k. Ook niet verkeerd. Nummer 4. En we hebben alleen Godin gepakt. Holy shit. Oh ja, en Marquisio. Die is ook al goed. Marquisio was trouwens duurder. Oh jongen, ik dacht even Ronaldo. Maar Ronaldo is natuurlijk een links voor en geen links mid. Holy shit. Ik was even heel blij, maar ook meteen heel erg teleurgesteld. Geen 1 fitnesskaartje in deze. Ook weer lekker verfrissend. Wel jammer, wel verfrissend. Nummer 3. Kom op, geef ons nog iets goeds in ieder geval. Dat zou super nice zijn. Oh, pizza. Colo. Kop. 3. Oh, Factor Valdes. Victor Valdes. Zelfs als hij niet meer bij United speelt, word ik er nog steeds wel geprankt. Want ik denk dat het de Gea is. Fucking hell.
Weet je dat ik echt al 100 keer die vals heb gepakt en nog nooit de GA dit spel. Dat is echt ongelooflijk. In ieder geval, laatste pack van deze aflevering. Of deze video gewoon, what the fuck. Voor deze video is Samba. Fucking Samba. Echt een kut pack om mij af te sluiten. Echt kut. Wel een fitnesskaart. In ieder geval mensen, ik hoop dat deze video leuk vond. Als je hem leuk vergeet dan zeker niet te liken. Ik heb toetsweek, dus ik heb het wat drukker. Hoop ik dat deze video leuk vond. Als je hem leuk vond, vergeet niet te liken. En zeg ik, like, vind je en graag niet de volgende keer. En ik zeg doei. Later.